Hallo en welkom bij een nieuwe video van Human Made. Deze keer ga ik papaver zaden planten en ik ga jullie laten zien hoe ik dat doe. Hier heb ik een nieuw zakje papaver zaden. En ik heb nog een oud zakje gevonden. Deze zijn al een tijdje oud, dus ik weet ook niet of die nog uitkomen. Maar goed, ik doe ze er allebei in. En dan gaan we zien of er wel uitkomt of niet. En natuurlijk maak ik eerst het potje vol met wat potgrond. Ik pak hier een wat dieper potje. Omdat het zaad goed nat moet blijven. En aangezien ik niet zo goed ben met water geven af en toe. Met deze moet dat natuurlijk wel, omdat het licht kiemende zaden zijn. Dus de toplaag waar de zaden op liggen, die moet nogal nat blijven de komende tijd. Dan heb ik het potje nu goed genoeg gevuld en dan zal ik je de zaden even laten zien. Het zijn hele kleine zaadjes. Dit zijn de zaden, ze zijn piepklein en deze komen alleen op de potgrond en hier gaat geen potgrond nog overheen. Dus deze liggen alleen maar op de potgrond. Dus ik strooi ze gewoon een beetje overal neer in de pot. Goed verdelen. Er zitten niet heel veel zaden in dit pakketje, dus ik doe die andere er ook nog bij. Er zitten ook nog wat zaden vast in het pakje. Omdat ze zo klein zijn, gaan ze in de randjes zitten van het zakje. Nog een paar. Mooi verdelen over de potgrond. Met de rest van het zakje er nog in. Ik maak het zakje wel even open. Dan kun je zien, er blijven altijd wat zaden hangen in de naadjes. Dus haal die er ook nog even uit. Zo, nou ga ik nog even de andere zaden erbij pakken. En dan strooi ik die er ook nog bij. Deze zaden zijn ook heel klein, zoals je kan zien. Super kleine zaadjes. Deze gooi ik er ook nog bij. Mooi verdelen. En ik ga ze later, als ze gaan groeien, dan ga ik ze zelf nog verdelen over andere potjes. Zodat ze niet allemaal in één pot hoeven staan, want dat wordt natuurlijk een beetje veel dan. Dus dan, als ze aan het groeien zijn, ga ik ze weer splitsen. En dan ga ik ze verdelen over mijn bloemtuin. Je hoeft ze alleen maar aan te drukken, zoals ik nu doe. Alleen aandrukken, je hoeft er geen potgrond overheen te gooien. Alleen aandrukken is genoeg. Ik pak dan wat regenwater. Je kan natuurlijk ook kraanwater gebruiken.
En onthoud dat de toplaag van de potgrond, omdat het lichtkiemers zijn, moet dus nat blijven. Je kan er dus ook nog een klein kastje van maken als je wil. Dat kan ook, maar je moet elke dag genoeg water geven. En dit was hoe ik de zaden plant. Dan zie ik jullie in de update video. Bedankt voor het kijken. Abonneer op mijn kanaal. Like deze video. Doei doei.